Ja, ik ga je echt niet betalen hoor. En waarom wil jij niet betalen dan? Jij hebt gewoon een heel slecht werk geleverd. Behang laat los. Er zitten naden in de structuur. Je hebt je stukje dood, is nog helemaal niet droog. Klopt gewoon helemaal niks van. Ga je er niet voor betalen. Ik had ook zo gezegd, wc moet appeltjes groen. Appeltjes groen. En wat doe je? Zalmroze. Heb je toch niks aan? Zeg nou zelf. Is dat niet mooi? Is dat niet goed? Eigenlijk zou ik gewoon jouw kop eraf moeten knallen, weet je. Maar nou kom je naar mij toe en dan zeg je... Don Kusters, ik moet geld hebben. Ja. Slaat er nou op. Je weet toch, eerst werken en dan pas geld ophalen. Wat doe jij? Geld ophalen, half werk laten liggen. Werkt toch niet? En dan zit ik met de gebakken peren. Oh ja, handige Harry. Je hebt de radiators op de kop gehangen. De koude en de warme kraan zijn gewisseld. En het gas doet het niet. En dan kom jij bij mij voor geld. Ik zou maar maken dat ik wegkom als ik jou was. Dan ga je kop ervan af, Harry. Pas maar op, ik heb je gewaarschuwd. Oh, het spijt me zo. Ga nou maar naar huis, ga even slapen. En zorg dat je morgen op tijd hier bent. En dat je even alles repareert, want dat kan zo niet verder, hè. Wij Italianen houden niet van half werk. Snap je? Mijn vriend, ga heen, ik zie je morgen. Wat een idioot. Stap nou maar even in de wagen. Rij hem achterna en schiet die kerel maar dood, want ik heb er niks aan.